Okay, that's the mountain you gonna win a job. Ja, a presidential knecht. Ik ben op alte madraat. Ken zich eens uit te geven. Ken zich eens maar paren met die madraat. Ze niet azig de draaien bij alles. Ja, impotent. Ere zich even de gooien. Was kennen ze bouncen de bal. Na zakkerballie. Ik hallo, wat zit met hem? Mijn kleine broeder kent dat niet. Ik kan zich eens uitgeven. En deze is een job. Back up. All units back up. A pitsy madrats. Kijk wat een prins. Kijk wat een zaken zat op de madrats. Kleine engel geslopen op hem. Hadden we nog een toy chicken? Hadden dat met hem terugschicken to China? Racist! Ja, maar kijk, we zijn draait er in zijn cap! He gets busy. Ja, maar is dit slow motion? Hallo, dat was toch op een gappa drimmel af de madrats en ga water als schwarim. Tijd! Dat is grappig, dat is een moving truck. Alle koeien schapt hem fischen läuft. En was dat een grabber, komt hem helfen. En het alles metgehaald van de spiegel. En gaat er zo met één hand, gaat zijn roller aan. Wauw, was het dezelfde massa van andere dimension. Een waterpark in 1860. Nog een meijer. Ik kijk nog terug en enjoy the moment. Ik kan zien of zijn huizen dat hij schon gedraaid heeft voor me. Als je de grap hebt. Keiner kan ze stien. Of straat afvullen. Courage. Deze is Abisel Status. Abisel break van de Reacts. Hallo, de Welt hat gelacht vaar meer, de Welt gaat lachen nog meer. Alles gaat water doen. See you on other project.